Als de molen draait, stopt mijn hoofd met malen. Terwijl ik het hart voor de zorg schilderde, rouwde ik zelf om de situatie in mijn privéleven. In de stilte leken de korenmolens alleen maar harder te draaien. Ambachtelijk gemalen meel brengt de mens dichter bij zijn oorsprong. En het belang van een voedzaam brood, een lokaal product, vol van koren, dat door je eigen handen gaat, opeens werd de vraag naar meel de koren op onze molens. Maar op onze molen lekte mijn energie weg. Om mijzelf weer te vinden, besloot ik ook de molen, onze korenmolen Kijktuin, voorlopig los te laten en mijn eigen molenpad te gaan. Als de molen draait, bij de molen komt alles samen. Het is alsof de molen ons een verhaal vertelt. Het komt wel goed. We draaien al honderden jaren. We blijven hier staan om jullie vertrouwen te bieden, om jullie landschap te sieren, om je van dagelijks brood te voorzien en te herinneren aan jullie oorsprong. Maar de mens maakt het verschil. Zonder molenaar geen draaiende molen. En zo geschiedde. Ik kwam terecht bij een vertrouwde oudere dame onder de zijpermolens. Al tijdens mijn examen hadden wij elkaar gevonden. Hoewel ik me een beetje klein voel, maakt de molen en molenaars gelijk iets duidelijk. Mijn liefde voor de ander of een molen begint bij een beetje liefde voor mezelf. En de molens, die hebben mijn hart voor altijd gevangen.